Meer dan 45 acteurs en actrices meidje van een mediaopwachting in Oud-Veensden is de Blokhuispoorte. Het decor van het Iepenlofspul de Oerval dat in augustus op deze historische locatie spelen wordt. Het is het precies 68 jaar geleden dat het verzet op spectaculaire wijze 51 Veensdenen uit handen van de Duitsers bevrijden koe. Het Iepenlofspul is sterk baseerd op de verneemde film De Oerval uit 1962. Maar leidt een meer op het thema macht en nee, wij je volle jipper in de dilemma's werd de meesten door de tijd mij sierten. Waar laat je zitten en waar hel je eruit? Een bijzondere rol in het stuk krijgt een 89-jarige Gerrit Fokkema uit Ljout. Hij is de laatste nog levende Veensdenen die in 1944 bevrijd waren. Op het moment dat bij ons de deur open ging en er een man voor staat met een pistool in de hand, een masker op en uw naam neemt en zei Fokkema snel uit de cel. Dat moment, dat komt vaak waarom. 68 jaar, aan zijn 69 jaar later, wordt er een Iepenlofspektakel van maken. Hoe vind je dat? Het is heel wichtig dat de jongeren aan het verhaal meekrijgt, maar ik van de ouderen is het goed dat het nog een keer verteld wordt. De Oerval gaat augustus 2013 in première. 69 jaar na de bevrijdingsactie. Net echt een jubileum. Gerrit Fokkema is de laatste levende Veensden nog die bevrijd is. En wij hier heel gauw hier de wens van Fokkema zou jou zelfs meespelen willen. Nou, dat vonden een grote eer. En op wat voor wijze dat hij meespeelt, dat is nog even een geheim. Maar het wordt wel heel indringend. Ik zeg van ja, hij is nog 89 en als Fokkema teruggaat, zat er nou teruggaat, wordt er orde aan de Sinterklaas. Dat zie je het vast. Alleen ja, hij is een man van de tiert. En wacht je nog 2 jaar, misschien worden we een hele terug de tiert.